Deze ruime en praktische Toyota Verso is uitgerust met een uitgebreid businesspakket. De auto is van 2012 en heeft 41.212 kilometer op de teller. Deze MPV beschikt over diverse veiligheidsopties, zoals ABS, airbags, gordijnairbags, side airbags en mistlampen voor. De benzinemotor heeft een handgeschakelde transmissie. De auto is voorzien van metallic lak en is onder andere uitgerust met een panoramadak, electronic climate control, cruise control, een multimedia systeem en navigatiesysteem. Verder beschikt deze Toyota Verso tevens over radio met cd-speler en mp3-functie, audio-installatie, een boordcomputer, bestuurdersstoel met verstelbare zithoogte en stuurbekrachtiging. Is uw belangstelling gewekt? Bezoek dan de showroom of neem contact op met een van onze medewerkers.